Deze wedstrijd wordt u aangeboden door Heineken. En Lays. UEFA Champions League sponsors. Goede infiltratie en hij krijgt de penalty mee. Ja. Dat ging even te snel voor Juventus. Mooi hoe Lyon eruit kwam. Ja, het is Aouar die met de bal aan de hou was, maar eigenlijk... Ja, hij speelt gewoon de bal. Ja, speelt de eerste bal. Ja, dit is geen penalty. Dit is een zuivere tackle. Teruggeroepen worden. Depay tegenover Chesney. Hele korte aanloop. Chesney heeft weinig tijd om in te schatten, om te reageren. En wat doet hij dat? Arrogant zou ik bijna zeggen. Memphis Depay brengt Lyon 0-1 voor. Tweede keer dat ze eruit komen. En ze krijgen, want als ze het juiste woord krijgen, lijkt me een strafschop. En het is me een raadsel, Mo, waarom de VAR hier niet ingrijpt. Bernardeschi goed zijn lichaam gezet. En nog eens. Prima versnelling en dan rustig gebleven. En dan is daar in extremis toch nog de naaier met de redding op de lijn. Want anders was hij gewoon naar doelen gelopen. Schitterende actie van Federico Bernardeschi. Daar komt Ronaldo. Over de muur. Ah, mooie save van Anthony Lopez. Hij moest hem heel ver gaan halen. Maar het was niet heel erg hoog. Drie Lyon-spelers maar in de muur. Gaat hij het rechtstreeks doen? Jawel. En krijgen we een penalty? Ja. Ja, misschien geel voor Depay. Ja, het doet wel een beweging. Ja, het doet even die arm weg van de romp. Maar krijgt hij die bal tegen die arm? Ik kan het niet beoordelen uit die hoek. Cristiano Ronaldo tegenover Lopez. En ook Lopez naar de verkeerde kant. Juventus leeft nog. Ja. Of leeft weer. Net voor de rust, de gelijkmaker. En zo zouden we kunnen zeggen dat de wedstrijd opnieuw begint. Na twee onterechte of toch heel licht toegekende penalties. En hij wijst nu naar zijn medespelers van dat hij geen aanbieding, geen oplossingen heeft. Ja, dat is ook wel voor een stuk zo, maar dat wil nog niet zeggen dat je de bal lukraak mag weggeven. Bernardeschi weer naar zijn linker. En kijk eens hier weer, heel veel ruimte op links. En Ronaldo doet het dan maar zelf. Doet het dan maar gewoon zelf. Als niemand wil meewerken, dan denkt Cristiano Ronaldo, ik doe het zelf. Ja, de enigste man in zijn beste doel. Ongelooflijk. Elke bal die raakt, doet hij iets goed mee. En, prachtig doelpunt met links. Begint hier de balverlies van Depay. Ronaldo. Kan hij het nog eens? Dolle met Dubois. En dan Ibrahim vinden hem. Die komt net niet ver genoeg van de grond. Dybala, tweede zone, Ronaldo. Dit was de kans op zijn derde, de kans op 3-1, de kans op kwalificatie voor Juventus. Met nog een kwartier te gaan. Dybala, nog niet veel aan de bal geweest. Ja, die heeft last. Ja. Daarnet bij die trap.
zich verstapt of werd hij daar geraakt. We hebben geen herhaling gekregen, maar ik denk dat het al einde wedstrijd is voor Paulo Dybala. De impact was al vrij beperkt en zal beperkt blijven. Deze wedstrijd werd u aangeboden door Heineken. En Lace. UEFA Champions League sponsors.